Nee, ik kan dit idee. Ja. Die hier, Het werd zit net heel heeg, dus kerst nog droe voor me. Oh, misschien echt wel net. Ja, ja. Ik ben rondrollen. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ildo en ik ben onderwijs naar de beestjes. Ze hadden eten en ze hadden maar even met Ildo even een baby knietje knuffelen. En de man ben dwaande mij het decor van het toneel. En Paak Zaken is mij uw zaken het kraantje aan het opheffen. Dus ik zie die ben haast wel toestik. Dus ik zie dat die er al komen. Dus ik ben al je boeten. Nou, en van een midden zijn wij wat leuks aan het doen. Ze zijn ook nog met decor bezig, Jel kijken. En dan van de midden even op struin. Het is gouden waar. Het is mooi, heel daar. Wat is er? De babyknietjes die ben al boeten, dus dat zit je mee chillen. Dat is wel leuk. Ze zijn al helemaal gewoon boeten, nog overal en nergens. Daar kroep de krek die rond terug. Zo is je heel daar bij pissen. Bij pissen. Hallo. Ik ben de gruppen. De liedjes die vaak in de tunnel. Nou krijg ik net natuurlijk even shit. Daar is ze. Daar is eentje. En daar. Oh, hey. Ben je wel lekker boeten, jongens? Boer Marjan had de aardbakken al bij mij. Ze staken eigenlijk bij het bouwen. Ze doen eigenlijk altijd blinde moannes. Elke neemt zijn eigen gereedschap dan mooi mee. Aardbakjes mooi mee. Nou ja, dan had iedereen een spul genoeg om het te bouwen, zeg maar. En dan komen de zakers aan. Zaken. Mag ik je helpen, jongen? Spring. 1, 2. Die gaan even naar het theater. Zullen we zien wat de man mij al hier al bouwt heeft? Zullen we zien? Was het trouwen en dat hem wat leger? Ja? En de benen waar we het leger? Kijk er wel in, ja? Nee. Slaagt het zo? Met een ambitie. Dan was het shit. Dit is dus beter. Dat ik heel dan een beetje achterover. Ik heb er wel nog in de shit. Zo? Ja. Een beetje heen, hè? Zo. Dat is een fles. Toch? Zo goed? Nou, machine. Wat een goeie grote broer. Het scoort nog half, is het? Nou, pakken er wat door. Vind ik mij wel een beetje spannend, hé. Doe net? Ja, dat vind ik mij heel spannend. Machine, die rubberbal zit maar heel beetje op. Woehoe! Wat zijn mijn mekken wat lekker? Wat zijn mijn mekken? Ja, die rubberbal ziet er maar heel beetje op. Zo. Wat dat zaken, hé. Wat dat zaken. Tja, ze maakt hier een mooie draaiskief. Maar even een vernuftig iets. Die kan dan aandraaien. Dan riet hier op de motor, die riet hier bovenop. En dan langzaam draait de motor weer om en dan kan er weer aanrieden, zeg maar. Want nou, de motor kun je net op dit lietse hoekje keren. En nou ja, ze vindt dat wel leuk om even iets te knutselen, iets kunstigs te maken. Dit is de dwarkers binnen. Klapdwarkers. Dit is dan aan de ingang naar de keuken. En dan komen nog, komt er nog op dat ze echt klappen kunnen. Dat soort van veerkens komen er nog op. Oorlog zit nog krukken in. Dat zie je er ook nog net in. Dus oorlog met krukken opmaken. Nou ja, ze staan er al. Weet je wel wat? Ik ga nog wat van toneel. Een hesje. En die mag nog even een beetje oppimpt worden, zeg maar. Er mag nog wat spul op. Nou, en ik wil zelf eens zien hoe ik het ongeveer hou. Maar ik denk dat die vooral met de naaimachine erop wil maken. Want dat is nogal even een pielklusje. Maar even een beetje zien hoe het lijkt. Dus ik zit het spul even uitpakken en een beetje lezen hoe ik het dan ongeveer hou. En dan maak ik er even een foto van en dan breng ik het naar de vooral van het naaien. Ik ben alweer striekembleem, naaiembleem. En dan ben nog wat buttons. Oh, dat lijkt het mooi. Tjus, lijkt ze er lekker? Dan kun je het een beetje.
Knikkeltjes? Ja, dit zijn buttons. Die kist, hij haalt het knopje eraan en kist hem er zo terug in doen. Hier zit een dikke auto op zeker. Ja. Is dat? Ja. En dit er? Die kinderen weer op Dus maken. het is daar even van, man. Ja, die zullen we maar even niet doen. Zullen we dus even een keer lezen wat mooi is? Dit is hier bijvoorbeeld. De En grutte. die, ik vind deze man. Hier. Ja, die vind ik een zaak. Als je bijvoorbeeld zo'n zit tekst door de kop. Hebben we ook een plak. Heb ze hem even. Ze samen doen za en dan bedoel ik zij hieronder. Oh, dat is misschien wel mooi, hè? Hoe was op het ding niet met ze ook zitten? Ik kan eigenlijk alle kanten wel opzaken. Oh ja, ze krijgt dakkrollen. Ja, lukt het? Ja, Ah, klasse, jongen. ze krijgt dakkrollen. Ik wil het net wel, want ik was eigenlijk net vernielen. Nou, schat. Is mij meteen wat dan? Maar ik ga maar los draait. Super, jongen. Als je deze, mijn vette motor. Jo. Ze Hebben we er nog plak voor? Maar wij gingen op een regen. Nou, dat is misschien wel leuk, hè? Of het varen op een regen. Oh, ik had hem. Ah, super, jongen. Ja, maar als dat erin drukken. Nou, dat gaat best wel sturen. Dat moet mij maar Als even. er het leeg drukken? Ja, zullen we daar een keer naar? Is het uw denkje? Ja, kan je. 1, 2. Maar nu zit er om die komt meer. Ja, maar ik wil graag de sterkste erbij gaan. Zo. Vind ik leuk. Nee, ik heb een goed idee. Ja. Die hier, Ja. nee, hierboven. Ja, zo. En dan, Vind ik ook wel mooi. Dan hebben we het vaak lekker ze daar. en dan draai je op rij. Dan zit deze er naartoe. Zo, deze op rij. Ja, nou, ik ben het. Ik wil het eerst volgen, even shit. Dit hebben we waarschijnlijk samen voorkant. Ik vind het echt nog wel mooi dat je misschien wat is, maar... Zullen we de achterkant ook eens even shit? Nou, maar Maar tuurlijk deze, even. ik heb een goed idee. Doe hartstikke een goed idee. Deze zetten we dit. En dan hebben we de achterkant eigenlijk net zo bijzonder mooi hoor. Ja. Zullen we alles op de voorkant doen? Ja. Kijk, ik vind die twee vogels wel mooi dat die beide om de kant zitten. Nee. Ik Zo. kan een plakje. Ja, leuk zaken. Heel mooi. Dus doen we die hier en dan doen we die daarboven en die daarboven. Of Dat is dezelfde kleur. Zo? Ja. Nou. Maar ik zie er even een foto van. Hier dan maar. Dat is van het naaien. Die jouw even nog een naaisters erbij. Maak er met meer een foto van en dan weet ze hoe dat ongeveer worden mag. Goed idee? Ja. Nou, we gaan even mijn huid online en we gaan naar Droetelham naar het... Dit voor. Het blede fotopaad. Ja. Tasje mij achterop, er zit een flesje water in en bifiwasjes, Ik wil dat. droge kleren. Ik wil dat dus net. Nee, dat moet mij maar net invallen, hé. Dat is alles weer. En mem, Ja? als ik vis te vieren, Ja? stap ik er gewoon uit, kom ik snel naar mijn taar. Stap ik gewoon uit even uit het blote voetenpad. En dan helpt me. Ja. Yes. Nou, op naar Droetelham. Nou, we gaan voen. Victor, Ben je nou in... we wien er. Toen wie het weg. Toen stier het weg zo. Maar wie wel goed. Ja, we dachten nee, dat we verkeerd weten, maar we weten gelukkig al op een goede plek. Daarachter is het. Daar werd die stakken stingen. En we zijn mijn internetzaken. En die is het overal heel blubberig. Ja, het is heel blubberig. Maar ja, dat jij er een beetje bij, hè? Eigenlijk is er niks schillen, hè? Nee. Dit is een groot paard, zaken. Wat is het lang? Ja. Ik ga kriebel, kriebel, kriebel. Kriebel, krabbel, kruisje. Goeiedag. Wie zit er aan mijn huisje? Hoi. Ah. Welkom ben ik nou op? Ga ik nou mijn hype mee? Of ga ik nou mijn zaken mee? Of de Dus man, kan. of de vrouwen, bij de vrouwen en de man bij de man. Ah, de vrouwen zitten wel goed beeldkoor, net heel dan. Zit een mooi beeldkoor. Ja. Oh, daar is al die Maar denk je hem score meenemen? Maar gaat er toch naartoe heen naar mij, Hildo? Nee, ik wil dit niet doen. Ik wil het proberen. Nee, maar hoe ik net door het wetten? Hoe de biels. We zijn wat we dan de schoenen vandaag. Nou ja, maar het is Ja, als gewoon er een een beetje. ijs valt, dan... Kijk zo eens op die stapstien, die paken. We hebben de kleine. Nee, dat hoeft ik niet, schat. Nee, Wat met de ik wil kleine? dit net. Goed, schat. dan kan ik wel alleen. Wat gaat die? Ja, ik kom maar naar mijn schat. Dat wil ik jaren. Goed zo, jongen. Ja.
Denk je er al? Dat het eerst even het ijs breken bij zaken, even de korte te beamsje. Dan denk je er wel los. Ja, dat is ook wel eens gebeurd van een water eerst net. En dan is het een beetje voorbij en dan, nou ja, dan denk ik van hier het maar. Dus altijd even. Dit werd zit net heel heeg, dus kerst nog droeg voor me. Oh, misschien echt wel net. Gelukkig gaan we de score niet zaken. Jazeker. Probeer het. Ja, gelukkig. Oh. Dat is ook wat drekkerig. Dan lukt je los, hè? Klasse, jongen. Lekker even. Ben je wel veel? Ja, is goed in best. Klasse, jongen. En nou, en dan Nou, begin vier. Zullen we dit ook muziek hier nou? Dan leven we het wel. Ja, maar kun je gewoon een touw rennen, dat is gewoon een touw. Oeh, wauw. Skiën in het waterzaken. Nou, maar de squan ik uit dat ding. Hey, kijk het ja. Ja, best niet. Al de raast. Ja, dan maar we eerst wel een beetje trot water, hoor. Kunnen we er net komen. Oeh. Of de kost, hè, dat, hè. Is dat misschien... Ben het draaiskiën of ben het gewoon verstlezende... Als ze verslezen dwars, maar als ze draaien dan weet ik net dat het handig is, mijn baby. Het is best wel lekker waar. Het is een beetje... Ja, ik doe wel even dat net. Maar doe kies maar uit mij. Kom, zaak. Zijn derde ook. Ben je? Ja, daar is wat minder jip. Liet je wel skilden van Redbad, hé. Hij is net warm. Leuk zaken? Ja, het is echt grappig. Hetsie Diddy. Oh. Wie zat ik het vieste voor jou? Die warme plakken. Dat viel een beetje... Krijg het keer in een... Ja, in een keutel of zo. Zal lieken dat eigenlijk ook met Jens. Je krijgt wel geen keutel staan. Oh, ga je nog meer... Nou, wie probeer dit gewoon? Ik weet net, dat was een sluitje in. Dit is wel uit wat scheef. Oh, ze maken jongens. Zo iets vochtig gaan. Oh, zo, ik ga zo een beetje skinspelen hier op die. Lukt het, Jet? Jazeker, dat is het beste wat ik Een beetje in de midden blijven, dan is er niks aan de hand. Het is heet. Ja, het is best wel warm. Wat is het, jong? Nou, het is heet. Als het- Dat is gewoon een spinnenweb, daar kun je inklemmen. Nee, maar. Ik ben van ook alleen maar route. Dat weet ik net. Zo, daar ben die bjemmen. Ik wil wel even op de spinnenweb. We doen maar even op de spinnen, joh. Dat neem maar net. Help. Ja, maar weer. Jongen, het is Jongen, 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 jongen. jongen. Wat dan? Hé, nog niks. zijn mijn knibbels. De wasmachine en de douchebeen gewillig, Wat jongen. zie je dan? Weet ik nou? Fietsmaat. Ik denk fietsmaat. En de niks leven. Lekker vies weer, jong. Dat is de bedoeling hier, hè? Ik wil net op de spinnenweb. Nou, en nou is hij te spin. Dat voort even. Ja, nou is hij te spin. Nou, superleuk. Dit is dus Hossebos in Droegenham. Ik vind het zelf wel mooi dat het, steeds maar mooi waar is. Want de wust is wel wat viezer. Maar dat is niks, het is wel hartstikke leuk. Gaan we nog een keer door de skiën, zo? Moest je nog een keer door de skiën? Zaken we nog een keer door de skiën. Dan gaan we zo nog even naar ergens een terras kopen. Waar we lekker zitten kunnen, erbij een mooi badje kunnen. Dan maak je een kabaal het heel dan. Sla hem op een holle. Skam het, hè? Dat is wel leuk. Nou, we zijn hier in Jout bedarren, bij de oude gevangenis. En daar zit een heel mooi waterzonbak bij.
En hij mem kan hier lekker zitten te chillen. Dus je vernuurt uw levens. Ik ga dit niet doen, maar. Maak je een kasteelzaken? Jongen. Wat leuk. Dat er het? Nee. Ja! Oei. Ja. Oh. Oh, die komt er terug in. Is het speelt weer met de famke eraan, hè? En dan haalt ze eruit en dan doen we dan op mij. Oeh, dit was het. Een soort van kruiskeroentje dit, hè? Wat goed dit? Nee, 4 op een rij. Oh ja, 4 op een rij. Dat is het. Dat is een mooie jarband zaken. Dit is leuk. Ja, maar de bedoeling gaan maar. Dan krijg je de green en het famke erover. Wauw. Ja. Ik ga dan trouwen. Wauw. We hebben even ietsje van, oh, en dan is het Gaan we dan gelijk? zo geliefd. Wauw, wat best mooi. We gaan weer een prachtige dag hoor. Van de morgen is Jelke Dwaanewest met de man, met decor. Ik ga mijn zaken even met de klein van het toneel wat buttons en zo erop dienen. Van een beetje ben we naar het blede Fottenpaardwest. In nee. We droegen haam weer het, hè? Droegen haam. Riep, ik denk, wat dat is het? Droegenhaam. En nu rennen we uit de oude gevangenis in Ljout. Daar hebben we even een bakje koffie die en een zaak met een mooi bordje. En dan gaan we op naar huis. Dus dat wie ze daar wel eens een beetje. Ik zou zeggen, vond dit een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtje omheen. Oké, heb je net verteld? Mijn tablet, als de goed. Zeg maar, ontje! Ontje, mooi. Want een nieuwe chitsvlog.